Hi boogschutter, welkom bij je intuïtieve tarot reading met Annemiek van Tarot en Zo. Deze sessie gaat over feestdagen en specifiek Valentijnsdag, omdat dat nu opkomt. Maar ik heb gemerkt bij alle andere sterrenbeelden dat het beide kanten op gaat. Dus ik ga het hebben over jou, de pauw, super trots. En je partner, de muis. Super gedetailleerd. Het is tijd dat je op details gaat letten. Ik ga nog een kaart trekken. Het gaat over de basis. Het gaat over de basis. Jij bent heel erg trots. Je bent trots op de relatie, op je werk, op wat je... qua innerlijke processen al teweeg hebt gebracht, al losgelaten hebt, wat je ingezien hebt. Je bent trots. Terecht. Terecht. Lieve, prachtige boogschutter. Helemaal terecht. Die ander, die partner van jou, of als dit een innerlijk proces is, dit een deel van jou wat je een beetje weggedrukt hebt, wil wat meer naar details kijken. En niet zozeer details van je verleden is wat ik nu voel, maar details van de basis van je leven. Hoe gaat het eigenlijk met je lichaam in zijn geheel? Ik weet wel dat je hard hebt gewerkt aan de metafysische oorzaken van schouderklachten, knieklachten, teenklachten. Maar in zijn geheel. In zijn geheel. Dit klinkt super tegenstrijdig wat ik nu zeg, hè. De basis. De basis is niet hetzelfde als het geheel. Ik moet even denken wat ik nu zelf... Even luisteren naar mezelf wat ik hier nou mee bedoel. Of wat er mee bedoeld wordt. Ik krijg dit door, weet je. Ik praat spontaan. Ik denk niet na bij de kaarten. Deze gaat over de basis. Stel je voor, jij bent een hoogpiet. Binnen een bedrijf. Of je hebt je eigen bedrijf en je hebt goed gescoord. Dan misschien vind je jouw partner, de muis, maar een beetje een klein stuk ongedierte af en toe. Of nogmaals, het kan een innerlijk proces zijn, hè. Dat er iets in jou zit dat je denkt van, pff, dat ik die eigenschap heb, zeg. Maar de basis tussen jullie tweeën, je kan niet zonder die muis. Je hebt hoe gedetailleerd die muis bezig is. Kijk naar details. Heb jij nodig? Het is dus niet meer de... Het is zo tegenstrijdig, ik snap het zelf niet. Het is dus niet meer nodig dat je... Ik ga een andere kaart erbij trekken terwijl ik dit herhaal. Het is dus niet meer nodig dat je naar details gaat kijken met betrekking tot je relatie nu op dit moment. Of de dingen die vroeger in je leven zijn gebeurd. Ja, maar je weet dat de toekomst niet belangrijk is. En voor een boogschutter is dat moeilijk. Want een boogschutter die staat ook met zijn pijl zo naar boven. Met zijn boog. En zo met de pijl naar de toekomst gericht. Een boogschutter gaat over toekomst. En je bent nu op een punt aangekomen dat je... Hoger wil. Maar jouw partner die blijft vast, of een deel in jou, je partner blijft vaststeken in geneuzel in de aarde. Er lopen echt van allerlei dingen door elkaar. Ik heb nog nooit zo'n chaotische sessie gegeven. Blijf bij me, want jij weet wel waar het over gaat. Welke details, welke zinnen bij elkaar horen, ja? Soms vind jij die muis maar ongedierte. Echter, als er geen schoonmakers meer binnen een supergroot miljardenbedrijf zouden zijn. De mensen die aan de basis staan zijn net zo belangrijk als de directeuren.
De basis is heel belangrijk. De basis van jouzelf. De basis van je welzijn. Je hoeft niet meer naar details te kijken uit je verleden, maar kijk wel naar de details van je welzijn. De basis, dat wat je nu hebt, de details daarvan. Jouw partner die is daar heel goed in om jou daarop te wijzen. Jouw partner die weet dit al heel lang. Ik wil niet continu met de toekomst bezig zijn. Ik wil het nu goed hebben. Jij wil misschien heel erg investeren met geld in om later naar een heel mooi groot huis te kunnen wonen. Maar er is al een tevredenheid met wat er nu is bij de ene partner en bij de andere partner niet. En als er dus een innerlijk proces is, kan ik me voorstellen dat deze reading dus verwarrend is. Want het is verwarrend binnen in jouzelf. Je weet dat meer mogelijk is. Misschien is het veel oppervlakkiger en gaat het om iets heel praktisch. Vorig jaar ben je met je liefje met Valentijnsdag naar een snackbar gegaan. En dit jaar wil je het hoger opzoeken. Maar voor jouw partner maakt dat helemaal niet uit. Deze kaart staat voor succes geeft geen vervulling meer. Er zo bij lopen. En ik voel niet dat je narcistisch bent of narcistische trekjes hebt. Maar het zou een miniatuur trekje kunnen zijn van narcisme. Van een narcistisch kenmerk. Je trots erover, de pretentie valt bij je weg. Je wil ook niet meer naar buiten toe over deze relatie zeggen hoe geweldig die is. Want de basis is goed. De basis is er. Daar zorgt die muis wel voor. Ik ga nog één kaart trekken. Die iets specifieker alstublieft. Een kaart voor het boogschutter. Voor de feestdag die er aankomt. Je hebt nog niet alle informatie. Je moet die muis, die partner vragen om meer informatie met betrekking tot deze feestdag die er aankomt. Ja? Sorry, dat is deze. En deze kaart, de krachtkaart. Wees lief. Wees liever naar die muis. Of het nou een innerlijk proces is, of dat het om je partner gaat. Wees er lief voor. Leid diegene met zachte kracht. En als jij die muis bent, wees meer in overgave naar die pauw toe. Die pauw die is trots, die wil jou ergens naartoe brengen deze feestdagen. Of die wil dat je een bepaalde jurk draagt naar dit familiefeest. Of iets met vrienden, een verjaardag of zo. Of deze Valentijnsdag. Doe dat, geef je eraan over. Je zal merken dat het juist vrede geeft als je er in overgave naartoe stapt. Tegelijkertijd, alles wat hier nu gezegd is, al die details tot waar je je toe aangesproken voelt. En het kan wisselen binnen de sessie, hè? Of het om jou gaat, of om je een innerlijk proces, of dat het om die ander gaat, of dat het om een relatie gaat. Maar al die dingen, praat erover. Wees er eerlijk en open over naar jezelf toe. En als je een relatie hebt of diegene met wie je de komende feestdagen door gaat brengen, kan ook met een kind zijn, kinderen zijn, familie zijn, spreek erover. De reden waarom ik dat zeg is vanwege het Lemniscate-teken. Dat kan je zien als je hem rechtop zou zetten. Even kijken, hoe gaat hij rechtop? Zo is hij rechtop, hè?
als die rechtop zou zijn, dan kan je het gezicht zien als de bovenste lus en de onderste lus van het lichaam. En hier kruist het elkaar bij de keel. Deze kaart gaat voor mij er ook over om je uit te spreken. Zodat het mooie van dit, de heiligheid van deze relatie, de liefde die er werkelijk zit, de puurheid die er zit tussen jullie twee. De vreugde inderdaad, de balans. Er is een soort van balans tussen jullie tweeën. Die heel, heel fijn is, heel rijk is. Uniek. Om dit te laten gebeuren of te verankeren of te verdiepen, praat erover. Ik leg de andere kaart waarin de lemmiskaat ook zit, de magier en de, ik zie hem vormen, twee pentakels 2, leg ik uit in een Engelse clip op mijn Engelse kanaal Tarot Enlightenment. Als je daarin geïnteresseerd bent, kan je daar naar kijken. Ik heb nog andere clips. En je kan je abonneren. Dankjewel als je dat al hebt gedaan. Dat waardeer ik echt enorm. Ik vind het echt waanzinnig leuk. En ik ben er heel blij mee. Tot de volgende keer, boogschutter.